nodigen. Alvast, ik me quer apidi e persona ku tin quasi oração awe, En ik wil degene die het gebed moet doen vanavond, ku e porahasi pindilant ke porahasi e oração di comissamento para nós. om naar voren te komen om ons eerste gebed te doen. Hermana Janine? Zuster Janine. Oké, laten we eerbiedig zijn. Laten we slaan de para. Onze machtige Vader in de hemel, uw naam worden geheiligd. Vader in de hemel, we komen tot u, Heer. We komen u danken, loven, prijzen en eer geven, Vader. We willen u vergiffenis vragen, Heer, voor alles wat wij verkeerd hebben gedaan in uw aangezicht. In woorden, daden en gedachten. Vergeef ons al onze ongerechtigheden en tekortkomingen. En vergeef ons dat wij tegen u hebben gezondigd, Heer. Heer, dank u wel, Heer Vader, dat u ons hier samen hebt gebracht, Heer. Zodat wij uw woord kunnen bestuderen hier, Heer Vader. Dank u, Heer Vader, voor al de mensen die hier aanwezig zijn. En voor degenen die nog moeten komen, Heer Vader. Versnel hun pas, Heer. We bidden, Heer, voor het hele programma, Heer Vader. Ook voor de spreker die straks komt, spreken, Heer Vader. Vul hem met de Heilige Geest, Heer Vader. Laat, Heer Vader, dat hij niet zijn eigen woorden gaat praten, Heer Vader. Dat alles wat hij gaat zeggen, Heer Vader, van boven komt. Heer, doe voor ons wat wij voor onszelf niet kunnen doen, o Heer. Dank u voor uw genade, voor uw geduld en voor uw liefde voor ons. We bidden en vragen dit allemaal, Heer, niet omdat we het hebben verdiend, maar in de naam van de Heer Jezus Christus. Amen. Amen. Laten we passen gelijk bij ons kantieke die tempo. We zullen gelijk doorgaan met onze themalied. De tempo agora. In times like these, you need a light.
gaan lied 216 zingen, When the Roll is Called Up Yonder, in het Engels. When the trumpet of the Lord shall sound and time shall be no more, and the roaring breaks eternal, bright and fair. When the saints of earth shall gather over on the other shore, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. On that bright and cloudless morning, when the dead in Christ shall rise, and the glory of His resurrection share. When His chosen ones shall gather all their homes beyond the strife, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. Let us labor for the Master from the dawn till setting sun. Let us talk of all His wonders, love and care. Then when all of life is over and our work on earth is done, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. Amen. Amen, Romanang Kor. Imaginavo e dia com Jesus bem. Stel je voor de dag dat Jezus komt Anto e habri e role. en hij zal die rol openmaken Anto e mencionavo nome. en jouw naam opnoemen. Amito corre bula. Ik ga rennen naartoe. Nosso sigo, no seguinte cantica. We gaan verder met onze volgende lied. Onze volgende lied heeft 213, 213. Jesus is coming again. Lift up the trumpet and loud let it ring.
Alle signalen bewijzen ons dat Jezus eraan komt. Nos sigue para ons laatste cantica, onze laatste lied. We gaan nu verder naar onze laatste lied. Wake the Song, hymn nummer 34, 3-4, Wake the Song. Wake the song of joy and gladness, here to bring your noblest lays. Banish every thought of sadness, pouring forth your highest praise. Sing to him whose care has brought us once again with friends to meet, and whose loving voice has taught us of the way to Jesus' feet. Wake the song, wake the song, the song of joy and gladness. Wake the song, wake the song, the song of jubilee. Joyful we with songs and banners, we will greet the festal day. Shout aloud our glad hosanna, and our grateful homage pay. We will chant our Savior's glory, while our thoughts we raise above, telling still the old story, precious team redeeming love. Wake the song, wake the song, the song of joy and gladness. Wake the song, wake the song, the song of jubilee. Thanks to thee, O Holy Father, for the mercies of the year. May each heart as here we gather swell with gratitude sincere. Thanks to thee, O lovely Savior, for redemption through thy blood. Breathe upon us, Holy Spirit, sweetly draw us near to God. Wake the song, wake the song, the song of joy and gladness. Wake the song, wake the song, the song of jubilee. Wake the song, wake the song, the song of joy and gladness. Wake the song, wake the song, the song of jubilee. Amen. Conta sempre e duci historia, Vertel altijd het mooie verhaal. e redenção de Cristo. Het Na verhaal outra. van verlossing van Christus. Com el amor na cruz para nós. Hoe hij gestorven is aan de kruis voor ons. Ela derramou seu sangue para nós. Hij heeft zijn bloed laten vloeien voor ons. Para ao nós ter esperança. Zodat wij vandaag hoop hebben. Nós que agradecer e praise team para agora aqui. We danken de prijsteam voor nu. Normaal gesproken nós temos section agora aqui de speciaal. Normaal gesproken hebben we nu op dit moment een speciaal lied. Pero awe hoop die nós awe presente die mester de oração. Maar velen van ons vandaag die hier aanwezig zijn, hebben gebed nodig. Me quero pedir e Osher dan cozinhar por três dilante e cada oração.
Ik wil de ushers vragen of ze de doos van gebed naar voren kunnen brengen. Y tú rende awe ku abini kas di Dios. En ieder vandaag die in het huis van de Heer is, Bo coração ta carga. je hart is zwaar, Eta cansa. het is vermoeid. Bini di lanti asna ku nos brother Steven. Kom naar voren zodat onze broeder Steven Junto conosco. Por baiding oração. samen met ons in gebed kan gaan. Conosco por suplicar. Nos tata. Dat we onze Vader kunnen vragen Ku e porto uma controle di nos vida. dat Hij controle kan overnemen van ons leven. Tu rende ku ta deseja uma oração awe bini di lanti. Iedereen die een gebed wenst, kom naar voren. Se você vai na rodia, Als je wilt knielen, você queda parar, als je wilt blijven staan, tá queda nabo. het is aan jou. Pero awe den bo coração entregar bo carga de man de Cristo. Maar vandaag in je hart geef je zorg over aan Christus. Amen. Ok, nós vai de palavra de oração. We gaan in gebed. Ok, nós vai apresentar cada de petição a Deus aqui que tem aqui rivas que vi, desejo de coração e nós vai rezar hoje noite. We gaan al vragen voor alle verzoeken die in de doos zitten. God weet wat erin zit, Hij ziet het, maar we zullen ervoor vragen vanavond. Nada de amor, hoje noite, Senhor, nós trece cada de petição aqui, bodilante. Vader van liefde, vanavond brengen we al deze verzoeken voor u. Cada quem que escreve, Senhor, escreve com fé. Ieder die heeft geschreven, heeft met geloof geschreven. Nanga depositar na confiança riba boa tata. Ze hebben hun vertrouwen op u gezet, heren. E não te quero que ta avo só por acessar aqui para En ze geloven dat u de enige bent die dit voor hun kan doen. E ete que nas que bieta passou já na purba cava riba na mes. Het feit dat ze het hebben opgeschreven is omdat ze het al zelf hebben geprobeerd. Para na mira que na nota tem resultado. Maar ze zien dat er geen resultaat is. Pensei ave Senhor nas que bie confiando que avo sim por tres resultado satisfactório para. Daarom hebben ze vandaag geschreven met de vertrouwen erop dat u wel een oplossing en resultaat kan boeken. Tata Santo, danke tata nós agradecido de antemano para contestar cada die petição aqui. Vader, we willen u bij voorbaat danken dat u deze gebeden hebt verhoord. We pidi, bati e busca. U heeft gezegd vraag, klop en zoek. E abro abre. En u zal openmaken. E ventana no cielo. De ramen van de hemel. E baixa bendição riba cada que a petição aqui. En dat u zegeningen zal laten komen over een ieder die deze verzoeken heeft gedaan. Senhor, tu repetição aqui me trece dilante. Heel al deze verzoeken brengen we voor u. In nome de uw único Cristo Jesus. In de naam van uw enige Zoon, Jezus Christus. Amen. Amen. Deus tem mudrenta. Tem uma pessoa aí presente Er is iemand hier vanavond aanwezig que conta aqui com Jesus ahasipe die wilt vertellen wat Jezus voor haar heeft gedaan. Of hem. of haar, hem of Of haar. hem, haar.
No tiene miedo. Wees niet bang. Goedenavond. Ik ben niet echt de beste spreker, maar goed, ik ga het proberen. Ik heb in mijn jeugd altijd pech gehad. Ik was ergens bijna en ik viel altijd weer neer en ik kreeg net niet wat ik wou, wat ik graag verlangde. En dat was altijd moeilijk. Ik stond altijd een beetje tweede plek. Er was wel altijd iemand die me altijd beschermde en die er altijd voor me was. En ik voelde mij er ook voor de rest nooit alleen. Op een gegeven moment toen heb ik diegene maar een beetje achter me gelaten, links laten liggen. En ik ben toen meer gaan feesten. Ik was vrij geweest. Ik heb een leuke jeugd gehad, moet ik wel zeggen. Heb ik er spijt van? Jazeker, want ik had het beter kunnen doen. Maar ja, goed. Op een gegeven moment, ik was het zat, want ik bleef steeds maar in dat cirkeltje hangen. En dat cirkeltje bleef maar hetzelfde. En dat veranderde me niet. En op een gegeven moment toen heb ik mijn smartphone weggedaan. Ik was weg van het internet, van dat soort dingen. Ik was weg van feestjes en ik was eerst mezelf aan het opzoeken. En toen was er een stem. En die sprak mij aan en die riep. En die vroeg mij, ga. En ik vraag waar. En hij zegt, je weet wel waar. En toen ben ik naar de kerk bij mijn opa gegaan. De Adventistenkerk. Daar ging ik vroeger altijd wel eens heen. Maar ik wist niet zo goed wat ik kwam doen. Maar toch voelde het goed om er te zijn. En de volgende week, daar ging ik weer. Steeds met de vraag, wat kom ik hier doen? Maar toch, die stem bleef maar roepen, kom. En ik ben gegaan en ik ben gebleven. En op een gegeven moment merkte ik heb Christus gevonden. En dat had ik niet verwacht in mijn leven. En ik ben mijn baan kwijtgeraakt in december. Ik had een slag gekregen. Ze hadden blijkbaar mensen te veel en ik moest weg. Ik was de laatste die erbij was gekomen. En ik zat maar te denken, wat moet ik doen? Ik was radeloos. Maar goed, toch maar verder gaan met mijn leven, doorgaan. En ik was zoeken naar werk. Maar nee, er werd me verteld, blijf thuis. En dat heb ik gedaan, ik ben thuis gebleven. Tot in februari. Toen kreeg ik een telefoontje van een hele oude vriend van mij. En ze zocht iemand op kantoor. Tussen het management. Amen. En ja, ik zit nu ook op kantoor. En het was moeilijk. En het is nog steeds moeilijk. Ik had een deadline voor morgen, 12 uur. Ik had geen cijfers, niks had ik nog binnen. En ik zat te stressen en te doen en ik wist niet wat ik moest doen. Ik was radeloos weer, zoals gewoonlijk. Want dat is een stukje vertrouwen dan. Ik moet vertrouwen, ik moet veel meer vertrouwen, maar soms doe ik dat dan weer niet. En toen op een gegeven moment, de stem kwam weer en die zei, Milton. En ik denk, Milton? En dat was een bedrijf waar ik een maand geleden zaken mee heb gedaan. En ik bel ze op. En die meid komt uit Slovenië. En die heeft me gegeven wat ik nodig heb. Vanavond nog. Voordat ik in de kerk kwam. Ongelooflijk wat de Heer allemaal voor je doet. Amen. En wat de Heer je allemaal geeft. Ja, amen. Ik denk dat we meer moeten vertrouwen op de Heer soms. Want we vergeten het te veel. En we denken te veel aan onze struggles in ons leven. En we stressen overal eigenlijk om. Maar soms moet je zeggen, laat het aan de Heer over. Want op het moment dat je dat doet. En je wandelt. En je bidt iedere morgen weer. En je zegt tegen de Heer dit. Heer, pak mijn hand. Ik wil met u wandelen vandaag. En het is wat u wil en niet wat ik wil.
En dan gaan de dingen voor je openen. En dan gaan de dingen voor je gebeuren. Amen. Dank je wel. En amen. Wat een mooie testimony. Hebben wij nog iemand die dat zo? Ja, kom maar naar voren, zuster. Boa noite, boa noite. Bendição. Welcome to René. Mita mek. Ja, een paar die acaba. Ik denk er al een paar dagen over na. Pa conta die mijn testimonio aan persoon met een hobby. Om een van mijn getuigenissen te vertellen, want ik heb er heel veel. Mita kumisa eigenlijk ku is zo'n die ku amita hanya eigenlijk ku meeting ku conta pa sobre Dios ta blopu chami pa conta esse. Ik ga hetgene vertellen dat ik eigenlijk belangrijk vind en wat ik voel dat God mij eigenlijk duwt om te vertellen. Masali korso kumi binti anya ongeveer bij Hollanda. Ik ben met mijn 21ste vertrokken van Curaçao naar Nederland. Mitaba data ting uyuka in momento Ik had al een kind destijds. En toen mi taba data ongeveer anya. Mijn kind was ongeveer 1 jaar. En toen me Hollanda, ma bini, masali na bini, pas sobra pabim busca mio vida. Ik was mijn eerste reden om naar Nederland te komen is om een beter leven te vinden. En toen tata di mio abisami bini en toen het bin después. En de vader van mijn kind zei, ga maar en ik kom daarna. Kiko tapasata ku mayega kinana mi tabata na barika di 3 luna di 2 yu di mi mi tabatasa. En toen ik hier kwam was ik 3 maanden zwanger van mijn tweede zonder dat ik het wist. Pa mi as verhaal purba si el antiki cortico. Ik ga proberen om het korter te maken. Después di un luna asubi mitras. Na een maand kwam hij naar Nederland. Nos busca casa enzovoort. Nos había een casa chiquito onderhuur. We gingen huis zoeken. We hebben een klein huisje gevonden om te onderhuren. Mijn mama woonde con mijn mama dat woonde con mij sowieso weer. Mijn moeder woonde toen met mij. En toen stapte bij haar een anya akeriba. Het was ongeveer toen waren we 1 jaar in Nederland. Bijna. Bijna 1 jaar. Tata di mi unang aya un accidente junto con mi rumang homber, mi rumang moe. Anto ko surma moe. De vader van mijn kind, mijn broer, mijn zus en de zus van mijn man of vriend, schoonzus, die waren samen betrokken in een auto-ongeluk. Dingen ongeluk ela fallece. In die ongeluk kwam hij te overlijden. Ik was rumang moe. Hij en zijn zus. Dus met andere woorden, mi rumang homber con mi rumang moe akina na vida. So na tatanang 4 senta di auto. Dus met andere woorden, alleen mijn broer en mijn zus hebben een ongeluk overleefd, want ze waren met z'n 4. Dus de un corto di ave pa mayango Dios que la envisa sina, ave pa mayango Dios que Miami para ku 2 yu miso. Dus eigenlijk gezegd, van de ene dag naar de ander stond ik er gewoon alleen voor met 2 kinderen. Es un grande, estaba tin casi 2 años, es un más chiquito dat in 5 luna. De oudste was bijna 2 jaar en de jongste was 5 maanden. Después Jay me no que sigue conta que como pasa tiempo sobre tá hopicos, demasiado cos, maar no así verhaal lang. Pero met andere woorden, un año después, ma bing hayami ding ma verhuis, want no sabia haya nos ding no sa mak me Belmeramp. Dus ik zal niet in alle details treden wat er daarna is gebeurd na het overlijden van mijn partner, want dan wordt het een lang verhaal. Maar daarna kwamen we ook, hebben we de Belmeramp meegemaakt. Back toch naar Promecu ela fallece. Ik ga toch een klein stukje vertellen voordat hij overleed. Laatste palabra ku ela bisa mita batata. De laatste woorden die hij tegen me had gezegd waren.
Pa anoche pa me bai sali untuk kuni. Kaya meni pa mita meta dingen auto untuk kunang. Dus die avond had hij me gevraagd om ook mee te gaan, om ook in de auto te zijn. Antobra de temporada mita masha jaloers. En die tijd was ik heel erg jaloers. Mita masha jaloers, maar kaya mita lagi sali pa kami zo. Ik was heel jaloers, dus ik wilde nooit dat hij ergens alleen ging. Pero e dia rumana me akeda para riba mi no. Maar die dag bleef ik staan op mijn nee. Antobra, ora kuma pasa ding ese, después nos pasa ding e Belmaramp. Toen ik dat had meegemaakt en daarna de Belmaramp. Anto kubons na mesta mira mita paraki nanang awe ainda. En jullie zien, vandaag sta ik hier nog steeds. Anto awe meeting 3 homber. En vandaag heb ik 3 zonen. Undi 34, eta bij haar 34. Eén die binnenkort 34 wordt. Undi 32, wij 33. 32, bijna 33. Anto is uma chiquita bij haar 18. En de jongste is 18 jaar oud. Anto mi po bisa, mi po gradisi Dios awe. En ik kan God vandaag danken. Uit volle hart, volle borst. Hoef ik niet te vertellen. Estaba ting danki, hopi danki, pa sobra, estaba da ting propósito pa kumi. Ik dank God uit mijn hart, want hij had echt een doel met mij, voor mij. Anto, mi po bisa awe, mi Dios ta bom. Ik wil jullie vanavond zeggen, maar God is goed. Nos Dios ta bom, pa sobra. Onze God is goed. Pa sobra, e processo para mim ayega na dia de awe tabata hopi largo e hopi pisaruana. Want het proces die mij hier vanavond gebracht heeft, was heel lang en heel moeizaam. Pero danki na Dios. Maar ik dank God vandaag dat ik hier sta. Dios tá bom. God is goed. E tem propósito para cada de vocês sentar aqui dentro. En hij heeft een doel met ieder van ons die hier zit. Que dat tene duro rumana. Hou standvastig. Mas que hou con vast. duro. Maakt niet uit hoe hard het wordt. Mas que con difícil. Hoe moeilijk het wordt. Mas que con pisar. Of hoe zwaar het wordt. Mas que con tristo bo verhaal porta. Hoe verdrietig je verhaal kan zijn. Pero Dios está mostrando-nos cerca de. Maar God laat ons zien dat bij hem. Nos tem vida. Hebben wij leven. Nos tem salvação e nos tem amor. Nos tem turcos cerca de Deus. Nos tem Deus, nos tem turcos. Hebben we verlossing en liefde. Bij God hebben we alles. Amen. Amen. Dank je. Com Deus nós temos turcos romanos. Met God hebben we alles. Amen. Amen. Nós também passa de nos parte de predicatie. We gaan over naar onze boodschap, onze preek. Nós queremos invitar ons broeder Steven Dilanti. We willen onze broeder Steven naar voren vragen. E seu tema ao noite tá. En zijn thema van vanavond is. Papia papia dos. Zeg het ene, zeg het ander. Passou ta hora de quem? Want de tijd is van wie? Suício ayega. Zijn oordeel is gekomen. Nós vamos laga brother Steven. Kibra e pan aqui chiqui assina e por explica-nos que vem com o tema. Broeder Steven de kans geven om ons in details te vertellen wat dit betekent. Microfoon. Oh, ok. Feliz noite. Een fijne avond. Nós está contento de poder junto a noite dia mais. We zijn blij om vanavond weer samen te kunnen zijn. É de 5 à noite. De 5e avond. Ok, a noite me quepa nós, segundo nós vai desarrollar tema aqui. Vanavond wil ik dat naarmate we dieper in het thema gaan.
que we pagatino riba cada detalhes que nós vai tocar hoje. wil ik dat je goed oplet op elke detail die we gaan behandelen vanavond. Sobre het thema die Mayang, Jabierne, Kujasabra, Want het thema van morgen, donderdag en vrijdag. também centra Nee, finalmente morgen, riba. vrijdag en zaterdag, sorry. Juist. Het thema também centra riba Isaki. Het thema gaat hierover. Ok. Assim está com o promê que nós beiden het thema que nós também assim promê. Het is zo, voordat we in het thema gaan, wat gaan we eerst doen? Beden, juist. Bidden. Ok, laten we reza. We gaan bidden. Tara de amor, nós está binibodilante via massa de noite. Vader van liefde, we komen weer voor uw aangezicht vanavond. Senhor, me te pide, Senhor, para o Espírito Santo portar conosco. Heer, ik vraag u dat uw Heilige Geest met ons kan zijn. Tanto hermana, que também traduzir. Zowel de zuster die vertaalt, Assim, Senhor, que a palavra por sair com poder. als voor mezelf, Ik zodat was- uw woord met kracht eruit komt. E o Espírito Santo de sunco convence gente de verdade. En dat uw Heilige Geest en ieder kan overtuigen van de waarheid. De pecado e de vício. Van zonde en van oordeel. E de justiça. En van uw gerechtigheid. Você é o com a palavra de bewaarde brie, Senhor. Dus nu dat uw woord geopend gaat worden, Heer, Guia foi começo, ten final nos te pide. leidt het vanaf het begin tot het einde, vragen wij. Nos te pide in nome de Jesus. Dit vragen we in de naam van de Heer Jezus. Amen. Amen. Ok. Ave noite, maneira nós estamos a escrever screen aqui na também. Zoals we op het scherm hierboven zien. Dus assim está com nós sabe que 8 dias só nós tinha tema não. Weten we dat de thema's of de hele campagne duurt 8 dagen. Para a campanha não acaba na 8 dias só. Maar de campagne stopt niet bij de 8e dag. Elo sigue de estudo na die Bijbel profundo. Het gaat verder in diepe Bijbelstudies. Assim está stay tuned, nós lo vai doen dia não, caminha nós sigue com o estudio. Dus blijf alert. We zullen doorgeven waar en wanneer de studies gegeven So worden. die condem é dia na aqui nós não vai hopi profundo. Want in deze dagen kunnen we niet heel diep gaan. Você tempo da limita. Want de tijd is heel kort. Ok, dus in número aqui menos te mira snango da wak online of nós que daqui não, se você desejar die Bijbelstudie, contact in número aqui você mira aí na pantalla, of se você sente que o guardo tocar, e ora é bel in número aqui se você desejar de entregar a vida, para sina e tomar contato via je nummer aqui e nós te preparar terugos. Het nummer die je op het scherm ziet is het nummer dat je kan opslaan of contact opnemen. Als je Bijbelstudie wenst, als je gebed wilt, als wat je ook nodig hebt voor je geestelijk leven, kan je contact opnemen met dit nummer. En dan zal je geholpen worden naar je wens. Ja, is voor sommigen lo te baiting tambe hende nankulo entregar na vida sábado. Want er zullen mensen zijn die aanstaande zaterdag hun leven aan Jezus zullen geven. E se você sente que o botão bequeta denang, toma contato com nós. Als je voelt dat jij ook een van die mensen wilt zijn, neem contact op met dit nummer. Ok, rapidamente lá nós drenta de tema. We gaan gelijk door met onze thema. Ok, Revelação 4, 6 e 7. Openbaring 14, vers 6 en 7. A outra gente de mij bisa bom. Alexis, Steven, tata. Kinanta, CD raspa. Ze gaan vragen, Alex en Steven, wie zijn dat? Nantin 3 noite de papi de meu versículo. Ze praten 3 avonden achter elkaar over dezelfde versen. Olá, envisavam cos. Nós temos estudo de Bijbel todo domingo. Wij hebben een Bijbelstudie elke zondag. Nós temos também 4 temas, arriba versículo 6, versículo 7 só. We gaan naar 4 thema's, Nee. dus 4 zondagen. 13, we hebben 13 zondagen dat we over ditzelfde tekst aan het studeren zijn. Sin chega ainda na tema de Deus e do glória. En we zijn nog niet eens bij het gedeelte van vrees de Heer en geef hem glorie. Para você quanto comida tem de palavra de Deus. Zodat je weet hoeveel voeding er is in het woord van God. Alright, vamos lezer. We gaan het lezen. E depois minha mira outro ângulo de bula mei de cielo, quem estava tinha evangelho eterno para predicar na esnango da Bíblia batera e na turnação
tribu, lengua y pueblo, y el aviso en voz alto, teme Dios y dune gloria, pues es hora de su juicio llega y adora es sunco atrás, cielo, tierra, la man y fuente de agua. Ok. Agora, agora nós vamos focussen op een andere parte, denk versículo 7. We gaan op een andere gedeelte in vers 7 gaan we nu focussen. Ayer nós escucharíamos snanco da Bíblia ribatera. Kennen dat? Gisteren kwamen we erachter wie de mensen die op aarde leven zijn. E agora nós também waak een parte die é hora de juízo. En nu gaan we kijken naar het gedeelte van het uur van zijn oordeel. Papia 1, papia 2. Als je het over het een hebt, heb je het over het ander. Da quem juízo llega. Wie zijn oordeel is gekomen. Oké. Banco me den Lucas versículo 17, capítulo 1. We gaan naar Lucas, hoofdstuk 1, vers 17. Het bisa. Hij zegt. E eta esum. Hij is degene. Colobai delante de je den spiritu y poder de Elias. Die hem voor zal gaan in de kracht en geest van Elias. Pasikiko. Om wat te doen? Para restaurar coração dietata na Yunan. Hij zal de harten van ouders weer openen voor hun kinderen. E desobedecido na atitude de justo na. En wie niet gehoorzamen aan Gods wetten. Pa que motivo Juan mesrasi turesaki? Om welke reden moest Johannes dit alles doen? Pa que motivo? Om welke reden? Pa asina forma pueblo. Zodat hij een volk kon vormen. Bom preparar. Goed voorbereid. Pa Senhor. Voor de Heer. Que men awe mensagem na mese guardo predicar pa que motivo? Dus de boodschappen van hedendaags, voor welke reden worden ze gepreekt? Pa kiko e campagne aqui. Kita e motivo de campagne aqui. Wat is de reden van dit campagne? Pa forma pueblo bom preparar pa Senhor. Om een goed voorbereide volk voor God te creëren. E palavra de Deus tem turcos dentro. Weet je wat ik zo goed vind? Het woord van God heeft alles erin. Que mijn nome is filosofia. Dus ik hoef geen filosofie te gebruiken. Ik hoef niet mijn eigen woorden te gebruiken om een preek te maken. Alles staat erin. Het enige wat ik moet doen is spreken wat er al in staat. Nu, we gaan kijken wat Paulus zegt. Hij zegt in Efesiërs 4, 12 tot 14 het volgende. Para que devisa para equipar e santo nan para o trabalho de serviço, para edificar e corpo de Cristo. Te ora nos chega na unidade de fé e de conhecimento de quem é o de Deus. So te parece tem hora que nós não conhecemos o de Deus. Het lijkt soms alsof we de Zoon van God niet kennen. Pero ave é palavra que vamos na conhecer quem Deus está. Maar het woord brengt je vandaag om je te laten leren wie God is. Pensei é palavra te ajuda nós a vir gente madurar. Daarom het woord zal ons helpen om volwassen te worden. Wako na medir de estatura de plenitude de Cristo. Para nós nota muito mais tirar pa que paia do door die olenang e hiba, door die tour viento de doutrina, que mais, door die tricky de gente, door die astúcia de entramento de planan engañoso. Ok. Agora, ora nós lemos aqui. Nu we dit lezen. Nós mira aqui que estava a ecosco da tiriba coração de apóstolos aqui. Zien we wat er op de harten van de apostelen waren destijds. Deze mannen hebben hard gewerkt om er eenheid te brengen onder het volk. Spiritual. Hun geestelijke volwassenheid. Zodat ze berust werden met goede daden. En dat ze standvastig werden in het geloof. Kijk wat Peter zegt. Maar heilig de Christus in uw hart als uw Heer. E en wees welwillig vanavond
para una contesta na cada que pide vos, para una cuenta de esperanza que tiene vos. Wees steeds bereid ieder te antwoorden die rekenschap vraagt van de hoop die in u leeft. Pero sin embargo, con suavidad y con referencia. Maar doe het met zachtmoedigheid en met respect. Oké. Dus avenochi, Dus você está vanavond disposto para dar una cuenta de esperanza que tiene vos. moet je gewillig zijn om rekenschap te geven over de hoop die in u leeft. Juist. Para a igreja, Je bent naar gemeente para gekomen, guardo llena, je bent gevuld. Deus te verwacht para compartilhar. God verwacht nu dat je het gaat delen. Agora, Nu, Kiko te desejo avenochi de Deus. wat is de wens van God vanavond? Den 2 Pedro 1:2 is de bíblia, não lezen tour. In 2 Petrus 1:12, ik ga niet alles lezen. Lo que Deus quer para nos guardo estabeleci, den é verdade presente. Maar God wil dat we standvastig staan in de huidige waarheid. Pues el mensaje de 3 ángeles que nós estudiando, Dus de boodschap van de 3 engelen die we aan het studeren zijn, tá é verdade presente para o tempo que nós vivemos. is de huidige waarheid voor de tijd waar we in leven. Você me põe na tu 3 idioma para você mira que tudo está piando de é verdade presente que ami e abo me se guardo estabeleci denje. Ik heb het in 3 talen geschreven, zodat je ziet dat het om de huidige waarheid gaat. De waarheid waar wij in hedendaagse standvastig in moeten staan. Ok, agora, nossa tende foi de sabra, ora que o nosso irmão Alexis apresentar, é vício, é santuário, e também é conteúdo de 18:44. We hebben afgelopen zaterdag gehoord toen onze broeder Alexis had verteld over het onderzoekende oordeel, over de heiligdom en over de jaartal 1844. Ok, agora, algum gente tabisa que você é doutrina é uma doutrina falso. Sommige mensen zeggen dat die leerwijze, die leerstelling het is vals. Outros tabisa é gewoon een doctrina adventista é da. Anderen zeggen het is gewoon een adventistische leerwijze. Outros tabisa tá Ellen White a binke sunde. Anderen zeggen zuster White is er meegekomen. Pero ave noche nós te wak dat de Bijbel a binke sunde. Maar vanavond gaan we zien dat de Bijbel ermee is gekomen. De Ellen White. Het is geen zuster White. Not adventista. Het zijn niet Adventisten. Escritura te ensina-nos de juicio investigador. De Bijbel leert ons over een onderzoekende oordeel. E esse nós devemos estudar. En dat is wat we vanavond gaan Nós bestuderen. Zijn we er klaar voor? Está ready? Klaar? Ok, vamos ver. Algum de bisa, we aqui algum de bisa. Sommige mensen zeggen. Algum de bisa, wak, é zonde de juicio investigador aqui. Dat gedoe van het onderzoekende oordeel. Eigenlijk is het bezig te destruir, of nós te visando de outra palavra, que Jesus não é omnisciente. We zeggen eigenlijk dat God niet alles weet. Maar als je tingo bij investigar, want als hij moet gaan onderzoeken, significa que não sabe. Dat betekent dat hij het niet weet. Que me fure tingo wak dingen boeki nang, waki ko Steven Hasi, awe, outro mayang, que men Jesus não está na altura de nada. Dus zodra hij in de boeken moet kijken, wat heeft Steven vandaag gedaan, wat is er allemaal gebeurd, dat betekent dat Jezus niet op de hoogte is van alles. Oké, nós vemos aqui escritura também papia à noite. We gaan kijken wat het woord vanavond zegt. Oké, laten we aqui. Oké, essa aqui me dá escape, hier nosso irmão Papo, ele secava provérbio 8:3. Deze sla ik over. Onze broeder Papo had het gisteren aangekaart. aangekaart. Teme Dios y dune gloria, pa sombra e hora de su vicio allega. Want hij zegt, vrees God en geef hem eer, want de tijd van zijn oordeel is gekomen. Oké, teme Dios te hiba nos na odia maldad, odia pecado. God vrezen brengt ons ertoe om de zonde te haten. Wak. Pecado wordt hiba de santuario, de verdad? Zonde wordt gebracht naar het heiligdom. Is het niet waar? Juist. E gente da drenta com a bestia, e bestia da guarda matava mas é sumamente cortico, e bestia da carga pica, e bestia inocente da carga pecado e gente com a peca. Dus iemand komt met een dier, een onschuldig dier, die brengt het. Dan zullen ze alle zonden van de mensen op het dier leggen. Juist. Então, a bestia mesmo morre na lugar de pecador. En het dier zal sterven in plaats van de zondaar. Então, o pecador está ali livre
e bestia mais inocente ta muri na lugar de pecador. De zondaar gaat vrij uit en het dier dat onschuldig is, die sterft in de plek van de zondaar. Então, é sangue finalmente da 30 ding santuario. En dat bloed komt uiteindelijk terecht in het heiligdom. Pero wako é prome angel de visa teme Deus. Maar de eerste engel die zegt, vrees de E Heer. done gloria, so é hora de serviço chega. Geef hem glorie, want de uren van zijn oordeels is Que gekomen. men, se teme Deus, significa odia picar. Als God vrezen betekent zonde haten, Significa que nós me se chega na tem victoria riba picar. betekent dat wij overwinning moeten hebben op de zonde. Dan tenho Jesus finalmente vai limpia e quita o registro de picar voor die trás de mijn nummer. Terwijl Jezus dan de zonde en de vlekken van achter mijn naam weghaalt. Oké, dus stay tuned. Blijf alert. So sábado eu tudo aquilo vou explicar na placa chiqui. Aanstaande Sabbat zal dit in details worden uitgelegd. E dune gloria. En geef hem E glorie. visa dune gloria den turlo que nós está hasi pro 1 Coríntios 10:31. Me te sigue vai para me aqui na. Ik ga verder naar de volgende vers. Oké, wak e versículo aqui bom a noite. Kijk heel goed naar deze vers. Eta bisa pa sombra e hora de Kiko a llega. Wat zegt hij dat eraan is gekomen? Suício, oké. Zijn oordeel. Kiko Juan te escreve e letter S. Met wat schrijft Johannes de letter S? Hoofdletter, oké. Met hoofdletter. Ora we mira hoofdletter de escritura. Als Na je quem hoofd- het referir? Als je hoofdletter ziet in het woord, naar wie verwijst het? Na Deus, não é Naar verdade? God, niet waar? Que men se me pode ser de outra palavra. Als ik het met andere woorden kan Pa lezen. sombra e hora de Deus suício a llega. Want het uur van Gods oordeel is gekomen. Oké, ainda we nog a quete. Je snapt het nog steeds niet. Nós também analiseren. We gaan hem analyseren. Vamos wakker. Laten we kijken. Dus a palavra de visa adora e sum. En het woord zegt, aanbid degene. Kiko e letter E te escrever. Met wat is de letter E geschreven? Hoofdletter, toch? Met hoofdletter. De outra Niet waar? palavra adora Deus, você te a crea, cielo, terra, la man e fuente de agua. Met andere woorden, aanbid God, want hij heeft de hemel, aarde en de zeeën gebouwd. E angel te llama num adoração de nos Criador back. De engel die roept ons terug naar aanbidding van onze schepper. Juist, dus kite motivo, de visa de Revelação 4 de Sum, e te visa wak, digno votano Senhor e nos Deus, pa sombra, e te visa, pa receber glória, honor e poder de com, pa sombra abo, wak e atrobe, hoofdletter, abo a crea, turcos. Dus hier gaan we weer kijken naar de hoofdletter die er staat. Dat betekent dat de Heer alles heeft geschapen. Dus hij is waardig van onze aanbidding. E pa motivo de boa vontade, não estava de existir e aguardo criar. En aan uw wil dankt alles zijn bestaan. Mire, Zie je teme dat? Deus, Vrees dune God. gloria. Geef hem eer. Você hora de su juízo a llega. Want de tijd van zijn oordeel is gekomen. Você tá llama na e adoração aqui. Daarom wordt er geroepen naar deze Pa aanbidding. hora que o Dio nan dinge tempo es nan convertir escute mensagem aqui. Toen de bekeerde Joden in die tijd dit boodschap hadden gehoord, Wak mesora na mente a bairibe mensagem de santuário. meteen ging hun gedachte over naar de boodschap Was van de heiligdom. Juist, was sombra Moisés mestra tra un santuário. Want Mozes moest een heiligdom bouwen. Juízo santuário. Oordeel, heiligdom. Dus ele hiba na mente inana. Dus het heeft hun gedachten daar naartoe gebracht. Wa e pueblo de Deus tem um mensagem especial para predicar. Het volk van God heeft een speciale boodschap die ze preken. E essa é a mensagem de santuário. En dat is de boodschap van het heiligdom. Lá me sabe de com rapidamente. Ik ga je snel uitleggen waarom. Passo esse wa e santuário te apresenta e plan de salvação. Het heiligdom staat voor de plan van redding. E se você sabe como te vai salva, Als je wilt weten hoe je gered gaat worden, wak e santuário. kijk naar het heiligdom. Você te sabe dingen e King James version die Bible, Daarom zegt hij in de versie van King E te James, sabe na inglês, thy way, O Lord, is in the sanctuary. hij zegt, uw wegen, Heer, is in de heiligdom. E de na boca mesmo, agora bom, Jesus diz em Juan 4:6,
Amite caminda, verdad y vida. Jezus heeft in Johannes 14 gezegd, ik ben de weg, de waarheid en het licht. Y no gente no puede llegar cerca tata sin nota por medio de mí. En niemand kan tot de Vader komen als het niet door middel van Dus mij is. Jesús te camina Dus als Jezus de weg is y camina de santuario. en de weg is in de heiligdom, Vecinos tengo estudia el mensaje de santuario. daarom moeten we de boodschap van de heiligdom bestuderen. Dus ik probeer aan te hieben nos back naar het trabajo de santuario. De eerste engel brengt ons terug naar het werk in het heiligdom. Oké, awo. Nu, Dit is santuario. in het heiligdom Tem juicio dat toma lugar na final. vindt er aan het einde een oordeel plaats. El juicio aqui te partir de 3 fases. Deze oordeel bestaat uit 3 fases. El prometa investigador. De eerste is onderzoekend. Ok? Después também veredicto. Oordeel. Ja? Y después finalmente recompensa. En dan komt de beloning. Correcto. Pero o prometo que me baileu. Maar voordat ik verder ga, Então volve bisavo bom mês te sobra dia. ik blijf het zeggen, je moet de andere dagen ook komen. Specificamente de viernes ons bij deal com Babilônia. Zeker als we vrijdag ingaan op het gedeelte van Zo wat bij Babylon. mira Revelación 17:1. Want we zullen zien in Openbaring 17:1. Het bisavo ti juicio tabini ribe gran prostituta. Er komt een oordeel op de grote prostituee. Sorry. Paso het bisa het reina di terra a comete acto nan di immoralidad. Want het zegt de koningen op aarde hebben grote gruwel begaan. Y esnangu tabiba na onda. En de mensen die waar leven, Biba riba terra. die op de aarde leven, Abira burachi di binha di su immoralidad. die hebben gedronken van de wijn van immoraliteit. PC. Daarom. De Revelación 19 versículo 2 me skip by about. Openbaring 19 vers 2 Het zegt, avisa su juicio nante verdadeiro. Dus Dios su juicio nante verdadeiro. God zijn oordeel is de ware. E Kiko mas? En wat nog meer? Justo, no lo olvida. En rechtvaardig. Dios su juicio nante verdadeiro e justo. God zijn oordelen zijn waarachtig Pa en sombra wak elo bij rechtvaardig. juzga e gran prostituta aqui. Want hij zal de grote prostituee Kuta- zal hij beoordelen. Que prostituta da vadasi? Wat deed zij? Corrompi e terra com su immoralidade. Het volk of het aarde dan besmetten met haar immoraliteit. E ela venga riba de sangue de su servidona. En hij heeft wraak genomen voor de bloed van zijn dienaars. Wak, Dios tem dia fija. God heeft een speciale dag Caminho lo pronuncia e juicio final aqui. waar hij dit eindoordeel zal uitspreken Riba Babilônia. op Babylonië. Babilônia de para confusão spiritual. Babylonië staat voor geestelijke verwarring. De contexto de revelação. In het context van openbaring dan. Nós estamos bem aqui hoje. We komen erop terug. Ok, alô. Oké. Romano 2:16. Lá vamos ler. Romeinen 2:16 zegt, Wak, 10 gente de bisavo ave noite, Romanan, juicio não tem nada de ver com o evangelho. broers en zussen, sommige mensen zeggen vanavond, oordeel heeft niks te maken met de evangelie. E brother nan aqui, Alexis Gustiva de Papa, quindi juicio, ora di su juicio, e com o evangelho. Ja, de broeders Alexis en Steven praten over oordeel. Dat heeft niks met de evangelie te maken. Romani gewoon na desviar. Deze broeders en zussen zijn deze Na twee me se broeders zijn predica de weg Cristo, kwijt. nada mais. Ze zijn Christus kwijt. Pero lá em Bissau, Revelação 4:6. Openbaring 14:6 zegt, Ora que angela papi di juicio, toen de engel sprak over het oordeel, ela conecte com o evangelho eterno como se vai predicar. hij had het over de eeuwige evangelie die gepreekt moest Anto worden. Pablo, aqui Pablo de vista de Romano 2:6. En kijk wat Paulus zegt in Romeinen Riba 2:16. e dia que Deus lo busca é secreto na diende, escucha bom, por meio de Cristo Jesus segundo Kiko. E evangelho, Volgens het mi evangelie. evangelho, of evangelho que ele recebi de Deus. Of het evangelie dat hij ontvangen heeft van God. Que men e juicio te da onda, Dus het oordeel is waar.
Ding e evangelio. in de evangelie. Que me bonopo predica evangelio sin papi de vicio. Dus je kan de evangelie niet preken zonder dat je het hebt over Tu het rende oordeel. com te bisa me te predica evangelio skip e vicio, no te predicando nada. Iedereen die een evangelie preekt en een oordeel overslaat, is niks aan het Dat preken. is simplemente entertain gente. Ze zijn mensen gewoon simpelweg aan het entertainen. Você trove e caminho de Jesus está na onda. Weg naar Jezus is waar? In de heiligdom. Pedro 4:5 de bisa mananglo duna. Cuenta Pedro de bisa na esum. Até trove hoofdletter E na esum kuta klapa uska. Vivo nang e morto nang. Maar ze zullen zich moeten verantwoorden voor hem met hoofdletter H. Die zich, nou zeg ik met een Nederlands gaan. Dus zich gereed houdt om recht te spreken over levenden en doden. Ok, verdade. Então, isso para sombra, para motivo aqui, evangelho aguardo predicar. Também na esnanco está morto para aunque não aguardo usgar, den carne como gente, não por viva den espírito, segundo a vontade de Deus. Met dat doel is het evangelie ook aan de doden verkondigd. Want naar het inzicht van de mensen is over hun aardse bestaan het vonnis al geveld. Maar voor God mogen zij leven door de geest. Ok, dus Pablo a predica vicio de contexto do evangelho. Dus Paulus heeft het oordeel gepreekt in de zin van de evangelie. Juan a predique of meu isa skibiele, porque dat tem mais outro gente, ela diz skibiele, maneira susa do nele, ela skibi vicio de contexto do evangelho. Johannes die had het destijds opgeschreven, want niemand was er. Hij heeft het van Jezus gekregen, hij heeft het geschreven in de zin van oordeel, geschreven in de zin van de evangelie. Pedro menko até de vice. Petrus hetzelfde, het staat er. Riba testemunho de 2 of 3, laga cada caso wordt confirmado. Met de getuigen, 2 of 3 meer getuigen, wordt een zaak bevestigd. Que men avenochi vicio ta denk na onde ta, onde vicio ta. Waar is het oordeel? Parte di evangelio. Een gedeelte van de evangelie. Ok, awo. Okay, skip is aqui. Gana tempo. Ok. Esta visa assim que alguma visa, não se visa hoje na parte do evangelho, pero laga nos dessa Juan 16, versículo 7 até 8. Laten we Johannes 16 lezen, vers 7 en 8. Ok, agora. Ora ende rechazar a mensagem de vicio. Wanneer iemand de boodschap van het oordeel weigert, quem não está bezig te rechazando? Wie zijn ze dan aan het weigeren? Esta visa, mamita visa boso é verdade, Jesus visa seus discípulos. Jezus zegt zijn discipelen hier. Ta combini boso comita bai, pa sombra si mi no bai, kita passa. É consolador, lo no bin cerca boso. Het is beter voor jullie dat ik wegga, want als ik niet wegga, zal hij die jullie moet bijstaan niet komen. Maar als ik ga en hij komt, zal hij de wereld overtuigen. Van welke 3 dingen zal hij de wereld overtuigen? De zonde, de justicia, nummer 2, recht, de vicio en oordeel. Que mijn Espírito Santo te predica vicio na nos mente. Dus de Heilige Geest spreekt dan oordeel in ons gedachten. Vicio tá tomando lugar. Hij overtuigt je van er is een oordeel gaande. Die vicio final também vai tomar lugar diz aqui. Er is ook een eindoordeel die eraan komt. Dus me te convencemos de picar. Dus ik overtuig je nu van jouw zonde. Justiça de Cristo. Van de gerechtigheid van Christus. Vicio te tomar lugar. Want er is een oordeel die plaatsvindt. Compreender a noite humana. Begrijp goed vanavond, broers en zusters. Deus que estima gente te papia sin aqui. Het is een God die van de mens houdt, die zo spreekt. Jesus bem fisicamente cana met mij die gente. Jezus is fysiek aanwezig geweest tussen de mensen. Pero Jesus, vamos poner de nos tempo, importa na Holanda, na Amerika, na Aruba, Bonaire, importa tur caminho mesmo pareu. Maar Jezus kan niet in Nederland, Bonaire, Amerika, hij kan niet overal tegelijk zijn. En tu mensagem te sina importante. En die boodschap is zo belangrijk. Teku digo na wak mitinko bai pura.
En hij zegt, ik moet heel snel gaan. Anto me manda mesora, después me guardo aprobar, me manda Espírito Santo. Wanneer ik goedgekeurd ben, stuur ik de Heilige En Geest. Espírito Santo tanto comité dan dingen santuário celestial. En wanneer ik dan in de tussentijd dat ik in de Espírito heiligdom ben, Santo através de angelang te comunicar een mensagem importante aqui na Ende. zal de Heilige Geest door de engelen dit belangrijk boodschap overgeven aan de E mens. lá me salva miljones de angels. Ik zeg je nu, er zijn miljoenen engelen. Que me een mensagem aqui te passa, tur caminda. Dus dit is een boodschap die overal langs gaat. Wak, no ende no poiega sega Senhor dia Ibiza, mintaba tasa. Niemand kan tot God komen een dag en zeggen, ik De wist sei het awe, Dios te usa gente para predicar een mensagem aqui. niet. Daarom gebruikt God hedendaag mensen om dit boodschap te preken. Dus, se você ninga of rechazar a mensagem de juízo of juízo investigador, Als je weigert het boodschap, de evangelie of de onderzoekende nós estamos oordeel, rechazando o Espírito Santo. zijn we de Heilige Geest aan het weigeren. E também outro escritor, na maneira Lucas, por exemplo, que escreve Hechos na 24. Ook andere schrijvers of auteurs zoals Lucas die Handelingen 24 heeft geschreven. Waki que Pablo predica, waki. Kijk wat Paulus gepreekt Ele heeft. diz, mas algum dia depois, versículo 24, Félix chega junto com sua esposa Drusila. Dus in Handelingen 24 vers 24 zegt hij, een paar dagen later kwam Felix samen met zijn vrouw Drusilla. Quem estava judeu e manda para Pablo e escuta, ora estava de papia de fé em Cristo Jesus. Zij was een Joodse vrouw en die Paulus had laten roepen tot zich en die had gehoord naar wat hij had verteld over Jezus Christus. A medida que nós predicar Cristo só. De verdade? Hedendaag zegt ze, je moet alleen Christus spreken. Não, Cristo, amor de Alleen Jesus Christus. só. Alleen liefde van La Christus. gente não sabe que Cristo estima não solamente. Laat de mensen alleen maar weten dat Christus van Pero hen houdt. aqui que Pablo avisa, agora bom, ela predicar fé em Cristo Jesus. Maar kijk wat Paulus zegt. Hij heeft geloof gepreekt in Pero Jezus Kiko Christus. é fé em Cristo Jesus estava te contener. Maar wat hield die geloof in Jezus Christus Aqui in? ele segue papia, vers 25. Kijk wat hij zegt in vers E 25. ora que estava de papia tocante de justiça, Toen hij sprak over gerechtigheid, domínio próprio over zelfbeheersing e juízo culobim. en de Of oordeel kutabim. die komt. Félix, que faz com Félix? Oh? Wat gebeurde met Felix? Ela espanta. Hij schrok Ele wanta juízo. en hij zegt, wat? Oordeel? Wa avendia na visa e mensagem que te espanta ele. Ze zeggen dat dit is een boodschap die mensen Félix laat espanta, schrikken. verdade? Felix schrok inderdaad. Pero é que Pablo que assim predique. Maar had dat ervoor gezorgd dat Paulus Pablo ophield met predique preken? uit volle borst. Paulus preekte uit volle borst. Maar mire, Heb je het gezien? não predique, Steven. Nee, preek het niet, Steven. Alexis, wat é? Alexis, ben je er? Não predique, Nandi. Preek het niet, zeiden ze. Pero Pablo a predique. Maar Paulus had het gepreekt, Porque estava da parte do evangelho. want het was een deel van de evangelie. Ele que Félix por espanta. Felix kan schrikken, Pela a mensagem, sim. maar hij heeft de boodschap wel gekregen. Waco, ele visa Félix avisa depois que ela tende de juízo. Na het horen van de Eu oordeel zegt Felix, digo Pablo, ok, bom, rustig, mas escute, pero wak, vai a hora aqui e ora me tem templo me manda chamado. hij zei tegen Paulus, ga nu maar even Oké. en zodra ik tijd heb, laat ik je roepen. Papa, so é mensagem a dar-lhe não. Want de boodschap had hem geraakt. Eu digo Pablo, lá que coi bij 5 tique de mi cela, lá me diz pensa tique riba je, então depois me te manda chamado. Hij zei tegen Paulus, weet je wat, geef me even tijd. Laat het inzinken in mijn ziel, laat me erover nadenken en dan laat ik je weer roepen. Sabe, so é mensagem tem hora é cai tique forte. Want de boodschap valt soms een beetje zwaar. Pero mais melhor cai assim, né? Maar het is beter dat het zo valt, Passou é para salvação. want het is voor je eigen redding. Ok. Oké. Pergunta, o que Jesus está para nós atualmente? Wat is Jezus voor ons Que nu momenteel? que está sendo para nós walk? Wat doet hij nu voor ons? Está nos abogado segundo hij is 1 ons- Juan, capítulo 2, versículo 1. 1 Johannes 2:1 zegt, hij is onze advocaat. Ok, está nos abogado. Hij is onze advocaat. Ok. Que duche está
para Cristo mesmo nos advogado, de Wat verdade? fijn is het dat Christus zelf ons advocaat is. Pero aqui é tata da bisa, Maar kijk wat de Vader zegt. Juan 5:22. Johannes Pa 5:22. sombra é tata mes não te usga ninguém. Want de Vader zelf oordeelt over niemand. Mas quem ela do nevicio? Maar wie heeft hij die oordeel gegeven? Na eu. Aan de Zoon. Que men predica Cristo. Dus Christus spreken, Significa predica vicio também, que bem. dat betekent ook het oordeel preken die eraan komt. Paso entra na visa amor, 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 Cristo amor. Want mensen zeggen liefde, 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 Jezus Pero is amor liefde. também volta beetje de vicio. Maar diezelfde liefde zal zometeen omslaan in Awaki het é oordeel. amor também babo na onda trove arrependimento. Want de liefde die er nu is om je te Paso brengen naar bekering. beetje susa bisa wak. Awaki meeting, lam banco mi prome Hebreeën 4. We gaan nu samen naar Hebreeën 4. Sim, banco mi de Hebreeën 4. Hebreeën para 4. suak Dios te visa. Kijken wat Jezus zegt. Hebreeën 4, versículo 16, é suak, het is algo sumamente importante. Hebreeën 4, vers 16 zegt iets heel belangrijks. Laten we even 4. Laten we lezen vanaf 14. Het is como que nós temos gran sumo sacerdote, quem de apostador de cielo, não quem está, quem seu nome está? Wat is zijn naam? Jesus é o de Deus. Jezus, de Zoon van God. Laten we nos firme na nossa confissão. Laten we standvastig houden aan ons Passou, mas geloofsbelijdenis. nós não temos sumo sacerdote. Want we hebben geen hoge priester Que não por compadecer de nossa debilidade, não. die niet volledig kan meevoelen met Sino onze Kiko, zwakheden. que aguardo tentar dentro cos, Hij heeft alle beproevingen ondergaan, mescos conosco, net als wij. mas toch sem pecar. Alleen gezondigd heeft hij niet. Aleluia, we noite, de Amen. verdade? Amen. Nosso Jesus não peca. Onze Jezus heeft niet Ela gezondigd. cumpre que lei fielmente. Hij heeft A gewoon pie aan de de la wetten letra. gehouden. Ela Op welke vive a letter? lei grande e glorioso. Hij is gekomen om de wet groot te Pensei, maken. Jesus está igual na lei. Daarom is Jezus So, gelijk a aan de lei wet. tem seu caráter. Want de wet is zijn karakter. Pero waka wo, Maar kijk nu, versículo 16. vers 16. Pessoal, volg orde hobby bonita. De volgorde is heel mooi. Pessoal, te sale mostrar quem Jesus está. Want hij laat je zien wie Jezus is. Qual posição ele tem. Welke positie hij heeft. E es mais, coisa sem pecar. En dat hij zonder zonde is. Pensei, Juan por avisa. Daarom kon Johannes zeggen. Essa aqui está el lamche de Deus que está quita pecar do mundo. Dit is de lam van God die de zonde van de wereld wegneemt. Ok, dus eigenlijk pequita pecar. Dus dat hij de zonde kan wegnemen, E mensen está sem pecar. moet hij zonder zonde zijn. Agora, que confiança é que nós portem. Você está pintado e picture de quem Deus está. Daarom schildert hij en laat hij je wat zien wat Jezus is. Agora sigue escreve versículo 16. Nu gaat hij verder in vers 16. Waar que começar com ele? Pensei. Dan begint hij met daarom. Então, daarom pensei está conectado o que ele visa promet com o que ele visa. Daarom is een verbindwoord tussen wat er eerder is gezegd en wat er komen gaat. Laga nos acercar agora o trono de graça com Kiko. Com confiança. Laten we de troon benaderen met Para vertrouwen. nós receber misericórdia. Zodat we genade kunnen ontvangen. E ganhar graça para ajuda em tempo de necessidade. En genade kunnen ontvangen om te helpen in de tijd van nood. Ok, dus Jesus, sumo sacerdote. Dus Jezus, hoge priester. Amigo, akibou. Jij en ik hier beneden. Das clama akibou nang awaki. Die nu vragen en smeken. Mientras Jesus está no sumo sacerdote. Terwijl Jezus onze hoge priester Pero is. Juan te dice nos. Maar Johannes zegt ons. Watch out. Kijk uit. Pa sombra es sumo sacerdote Want dezelfde hoge priester. dia lo cambia e vira wes. Zal een dag veranderen en hij wordt rechter. No tiene sumo sacerdote. Als hij rechter wordt, is er geen hoge priester. Pa sombra temea vira wes. Want hij is zelf rechter geworden. Quem pode defender me? Wie kan mij dan verdedigen? Dan tem que tava te dena. In de tijd dat hij daar was,
had ik eigenlijk gebruik moeten maken. Wie mensen dat buta, pika, umbanda, dingen força de Jesus. Had ik zonde aan de kant moeten zetten in de kracht van Jezus. We zeggen Judas, versículo 24, de viso lo siguiente. Daarom zegt Judas, hoofdstuk 24, Nee, God, vers 24. vers 24. Juist, het boekje Promeco Revelación. Het boek voor openbaring. Wak, lobo bisami awe Steven, wak, met 10 años te lucha ku pika. Je zal zeggen tegen mij, Steven, ik ben jaren aan het strijden. Kom met de haast, zo wak, a wak, je bent kamer de een pijnbank, Steven. Maar wat moet ik nu doen? Je hebt me in een pijnbank gezet. Pero no ta ami tin kawo de pijnbank. Maar ik ben niet degene die dat Zo doet. mi meester de me een position kubo. Want ik ben in dezelfde positie als Met jou. die meste doen Salvador, men koko abatan met die mesteje. Ik heb een redder nodig, net als jij het nodig hebt. PC met wak, tu lo que mi predicato konde pa mi mes. Alles wat ik preek telt ook voor mij. Oké, bom. Ora ku Jesus bolte bira we Steven kon lo me hasi. Wanneer Jezus overgaat naar rechter, hoe zal ik het moeten doen? Wak, comprende saki awe miruma. Begrijp dit goed vandaag, broeders en zusters. Ku esunku ayamabu awe noche. Degene die jou vanavond heeft El meesta geroepen, poderoso padunabu victoria dinge tempo aqui. hij is zelf degene die je kracht geeft om overwinning te hebben in deze Versículo tijd. 24 de bisa lo siguiente. Vers 24 zegt als volgt. Het bisa aworna esung atrove hoofdletter E. Nog een keer, hoofdletter H. Esunku ta poderoso. Degene die machtig is. Pa guarda boso di trompeka. Die jullie kan behoeden om te Y struikelen. pa hasi boso para sin culpa. En die jullie kan laten, vlekkeloos kan laten staan. Den presencia de su gloria con gran alegria. In de aanwezigheid van zijn glorie en grote heerlijkheid. Na el único Dios. Aan de enige God. Nos Salvador. Onze redder. Por medio de Jesucristo. Door middel van Jezus Christus. Nos Señor. Onze Heer. Sea gloria, majestad, dominio y autoridad. Prometo tu tempo y ahora y para siempre. Amen. Komt de heerlijkheid toe, majesteit, macht en gezag voor de aanvang der tijden, nu en voor altijd eeuwig. Amen. Wak, Pablo avisa. Paulus zegt. Ahora no tem condenación pesnango te den Cristo. Er is geen oordeel voor degene in Christus. Que me wak, el único pijnbank ta. Dus de enige pijnbank is. Si vos drenta juicio. Als je in het oordeel stapt of onder sin oordeel abogado. bent, zonder een advocaat. Maar mire, zie je het? Si va no aprovecha ahora que ta abogado Pablo. Dus je hebt nu geen gebruik gemaakt. Si no nu dat die advocaat si is. no aprovecha pa el limpia bopica awaki. Als je niet hebt toegestaan dat hij nu jouw zonde heeft gereinigd. El primitico etaku nos. Hij heeft beloofd dat hij met ons zal zijn. Wa e vicio aqui no arriba bo propria força bote bij bringe. Deze oordeel kan je niet met je eigen kracht gaan doorstaan. Na e sunco te poderoso te bij je davo vence. Maar je moet gaan naar degene die zo machtig is om je te helpen overwinnen. Ta PC Bijbel de bisa e koki yama bon noticia. Daarom zegt de Bijbel, dit is goed nieuws. E bon novo. Het goede, het nieuwe. Maar mire, paso met dat Dios awor qua vence. Want God die heeft overwonnen. Tabij je davo vence botambe. Gaat jou ook helpen om te overwinnen. Wat stime evangelio. Ik hou van de evangelie. Precies met de predica evangelie. Daarom preek ik de evangelie. Met het doen naar een bijbelstudie. Ik geef de bijbelstudie. Met ik ormi habre palabra met de gosumbol. Als ik het woord openmaak, krijg ik zoveel vreugde. Mijn hart vult met vreugde als ik het lees. Want de Bijbel is een brief van liefde. Het is heerlijk om de Bijbel te bestuderen. Je ziet gewoon heel duidelijk hoe Jezus je gaat redden. Que bonita o plan de salvação tá. Als je het leest, zeg je, oh Heer, wat geweldig is uw plan. Als ik zie wat Jezus voor mij heeft gedaan, vraag ik me af, hoe kan ik verloren gaan? Maar als ik kijk hoe ik zelf hoe ik moet proberen om gered te worden, het gaat niet. Daarom komt het ons uit om ons geloof over te geven aan Jezus. Toen Maria aankwam,
Nanga kwe bente di lanti di Jesus. hadden ze haar gegooid voor Jezus. Yeng di pika. Heel veel zondes Ding adulterio. in overspel. I guess what? Is nanko bente i bouw. En wat je raadt het, degene Die- die haar die op de laat grond die hebben Jezus. gegooid voor Jezus, Na mes a comete fornicação gune. zij hadden zelf overspel gedaan met Nanta haar. ta de me un pika kune. Zelfde zonde als die van haar. Pero door kunantin titulo nanke mendi nanto kei. Maar omdat ze titels hadden, dachten ze, het is Sema goed. bisabo anta yera. Daarom zei ik eergisteren Que de baki bautismo aqui. dat in deze doopdienstbak, Tin líder nanko tin bij Biden dambe. er zijn leiders die daar ook in moeten gaan. Sim, pessoal aqui tin beta esconde trai de titulo pastor. Soms schuilen we achter de titel van predikant. Diácono prome anciano. Diaken, eerste ouderling. Camina ore Jesus kibi bou. Maar op het moment dat Jezus op de grond Eta schrijft, skibi e picana na grande bou. schrijft hij die zondes groot op. Pessoal na no awardo confessar. Want ze zijn niet opgebiecht. Nante ainda. Ze zijn er nog Na steeds. no awardo confessar e abandonar. Ze zijn niet opgebiecht en Bom. het verlaten. Bambek ni moe. Laten we teruggaan naar de vrouw. Ela awardo benta. Zij is gegooid. Oh, Maneira papa Maria, predicar cansar. zoals papa had gezegd, moe. Supak, nan tava da yendi picar. Ze was vol met zonde. Agora, Nu, grande tava de moer su surpresa. het was een E grote verrassing voor haar. su surpresa. En de mensen die haar gegooid hebben. Ora ku Jesus apuntre moer. Toen Jezus haar had gevraagd, Onda es nanku ta condenabuta. waar zijn degenen die jou veroordelen? E moer bira wak. Ok, pouco sin la wak. Isa su cara e di wak. No tinhuendes, Senhor. En ze draaide om, ze keek beetje bij beetje rond. Kijk, ze zegt, er is En niemand de hier. wak e palavra dushi ku ta salifi boca de Jesus. Kijk de heerlijke woorden die uit Jezus' mond Koso komen. e moer lo voor wak e dita morto kachomita. Deze vrouw dacht, nee, dit wordt me dood. Aweta mi ultimo dia rive mundo aqui. Dit is mijn enige dag, op de laatste dag op de wereld. Pero ora que ela escuta na e voz de su Salvador. Maar toen ze de stem had gehoord van haar redder, Ela tem de palavra na aqui. hoorde ze deze woorden. E palavra na tava de bisasine aqui. De woorden zij waren, Mi tampouco não te condenavo. ik zal je ook niet veroordelen. Ora que mulher tende coque. Toen ze dit had gehoord, Su coração abula de alegria. haar hart sprong van vreugde. Su corpo com equipa velha. Haar lichaam kreeg kippenvel. Passou Jesus que eigenlijk lo mesra condene. Want Jezus die haar moest veroordelen. Su coração Jesus de sem picar. Want je weet, Jezus is zonder E zonde. ora bota de presença de Jesus sem picar. En als je nou aanwezigheid bent van degene Quem zonder por zonde, que parar? wie kan blijven staan? Dus a mulher assim tem alegria ho. En die vrouw voelde een vreugde. Que Jesus em verdade tá lo que está. Dat Jezus waarlijk is wie hij Nos is. Salvador. Onze verlosser. Dus a wo mahanha vida back. Dus nu heb ik weer leven Lo que gekregen. estava tá morto a hanha vida. Wat dood was, heeft weer levend São gekregen. Pablo deve ser de Romanos 6 também. Daarom zegt Paulus in Romeinen 6. Boso awardo derá junto com Cristo. Jullie zijn begraven samen met Agora Christus. você awardo lantar com Cristo dentro sua ressurreição. Nu zullen jullie worden weder opgestaan door Jezus Dus a Christus. mulher aqui ho. Dus deze vrouw, Salvar on the spot. gered op dezelfde moment. Justificar inang. Gerechtigd op dat moment. Perdonar inang. Vergeven op dat moment. Jesus alanteo. Jezus heeft haar laten opstaan. Vida novo em Cristo Jesus. Nieuw leven in Jezus Christus. Ela vira criatura novo inang. Ze was een nieuwe schepsel geworden op dat moment. Agora palavra na de Nu komen de woorden. Mi mestra contava tu recoi ba mi contava sak. Ik moest je dat alles vertellen om je dit te kunnen vertellen. Jesus disse di agora pa diante. Jezus zei, vanaf nu. Ok. Vai e não peca mais. Ga en zondig niet meer. Que men di agora aqui você Vanaf nu. Macabi limpiamo. Ik heb je net gereinigd. Ba botava da sushi. Je was vies, Mas vuil. no limpe blanco maneira sneeuw. Ik heb je mooi wit schoongemaakt als Isaías sneeuw. 1:18 de visa. Jesaja 1:18 zegt, Bem agora. kom nu. Laga nós
Laten wij razona junto. samen zitten en praten. Mas que bo picanan de manera escarlata. Ook al zijn je zonden rood, Na lo bira blanco manera kiko. ze zullen wit worden als Sneeuw. sneeuw. Mas que nós estava de verwacht sneeuw kai per in kai. Dus we verwachten sneeuw, maar het is toch niet Dan niks niet de geworden. climate change. Ze zeiden dus Preparar klimaatverandering. Preparar pe. Klimaatverandering. Oké. Awo, het is visa. Nu zegt hij verder. Dan lo bira blanco manera sneeuw. Ze zullen wit worden als Mas sneeuw. que nan te cora manera escarlata. Ook al zijn ze rood als bloed. Na lo bira, het is visa. Na lo bira manera lana. Ze zullen worden als een vacht. Que me emuwe aqui que tava de sushi, turna pica, a bira blanco blanco. Dus deze vrouw die vies was met zonde is nu helemaal wit. Laat me si be pergunta sinegi. Laat me de vraag zo stellen. Quem de nós ta cabe lava su pai de wasmachine? Wie zet zijn kleren in de wasmachine en laat het wassen? Orbo ise, wat mira que ta blanco blanco, Je ziet het is helemaal wit. wat a kwe frege dentera. En dan pak je het en dan wrijf je het in aarde. Laat me kijken, wie doet dat? Iemand? Iemand? Zo met je corriente bira caro. En stroom is al duur geworden. Dus dat Wat is dan met de caro? water is duur geworden. Que men wak, botinco la be en to mantene limpi. Je moet het wassen en wit behouden. Tiende bi se 2-3 dias was zo, die spaar. Sommige mensen dragen het 2-3 dagen, want we moeten Que besparen. men, e paia ko bira limpi. De kleren die schoon zijn geworden, Nesse wardo mantene con moeten we limpi. schoon behouden Hata worden. wara la mi kun teksto ba. Wacht, ik pak het. Reconocera. Voordat we afsluiten. Revelación 22. Openbaring 22 Eto bisa saki. zegt als volgt. Eto bisa, la mi kun versículo 10. Vers 10. Ela bisa, En hij zei, no seja e palavra die profecia die buki aqui. Passou uma tempo tá com cerca. want de tijd is nabij. Lage sunku ta inusto, Wie kwaad doet, sigia sikiko. wat moet u doen? Sigia si injusticia. Laat hij verder kwaad E doen. lage sunku ta impuro, En wie vuil queda is, impuro. laat hem vuiler E worden. lage sunku ta justo, sigia si justicia. Wie goed doet, laat hem verder E goed lage doen. sunku ta santo, sigi tenen sume En santo. laat wie heilig is, laat hij heiliger worden. Ok. Que mendi, nós me se sigi tenen limpi, lo que susa si limpi, não verá? Dus wij moeten schoon behouden wat Jezus schoon heeft gemaakt. Agora ma compreender que já sabe o. Ik heb Nós vai begrepen, tender de panha, tá sine da papo? aanstaande zaterdag horen we Nós over vai het tender de kleed. panha blanco? Ja, over het witte kleed. Você me nota vai muito deep dentro de papo, tem sábado. Daarom ga ik er niet diep op in, zodat je er zaterdag bent. Ok. Dus que te vis hermana, die awor pa dilanti, Wat zeg vai je? ino, Vanaf nu ga en zondig niet meer. awor. Emoe, die momento que Deus se limpe. Die vrouw, vanaf het moment dat God haar schoon had que gemaakt, da mantener su panha limpi. moest ze haar kleed wit behouden. Nós vai clausurar, We gaan sluiten. Deus está dando nos poder ave, manela duna Maria Magdalena poder. God geeft ons kracht vandaag, zodat hij heeft gedaan met Maria Magdalena. Não tenha medo de pensar Jesus. Wees niet bang om naar Jezus te komen. Pessoal vivemos a pensar, ora nós pensamos Jesus, wak, nós lo queda de como está hasi, como está se stop dia se saki, stop dia se saia, Roman, bonopo stop dia se nada. Vaak denken we dan, ja, maar hoe ga ik stoppen met dit en dat doen en dit doen en dit doen? Yes. Broers en zusters, je kan niet stoppen met niks. Juan 5 de Bisabo, sing me, nada bonopo rasi. Johannes 15 zegt, zonder mij kan je niks doen. Você está comigo, tá de Cristo, ora botar de mim. Daarom is het je voordeel in Jezus zijn. Versículo 5 de Bisabo, lobo carga, hopi fruta. Johannes 15 zegt, als je in mij bent, zal je heel veel vruchten dragen. Oké, bom, maar será mijn Bijbel, ja, we zijn sago met de Bijbel. Ik heb mijn Bijbel dichtgemaakt, zo weet je dat ik ga afronden. Somente staat het abrir in te stop die predicar. Want zolang de Bijbel open blijft, blijf ik doorpreken. Oké. Oké. Ave noite. Vanavond Va compreender cla. heb je duidelijk begrepen Que é sunco chamado, dat degene die jou geroepen é heeft, mesmo capacitado. hij zal jezelf klaarmaken. Ela limpia Maria, Hij heeft Maria schoongemaakt. capacité para viver uma vida sem
Bibombido victoria riba pica. En haar de capaciteit gegeven om zonde te Nunca overwinnen. más ela volve den casa prostituta. Ze is nooit meer teruggegaan om een Zolang prostituee te zijn. het poder de Deus começa a obra dentro sua vida e dá fruta que está quadra com arrependimento. Want de kracht van God heeft haar vruchten gegeven en de vruchten heeft haar bekering gegeven waardoor ze heeft geleefd zoals God had gevraagd. Pergunta de noite. Vraag vanavond. Você medo ainda para o dia de vício? Ben je nog steeds bang voor de dag des oordeels? Não, mas que você medo ainda. Laten we kijken wie nog bang is. Se você para foi Cristo, você tem razão de ter medo. Als je buiten Christus bent, heb je gelijk om bang te zijn. Mas se você den Cristo, Maar als je in Christus bent, não mitar, niet half-half. não ave si ave no. Niet vandaag wel, morgen niet. Den pikaki, den pikaya. En zonde hier, zonde daar. Um tiki santo, um tiki pika. Een beetje zand, een beetje zonde. Eu recebo tem razão de ter medo. Dan heb je gelijk om bang te zijn. Para a noite me quer reza Paulo. Maar vanavond wil ik voor je bidden. E express me não acaba o tema. En expres heb ik het thema Espírito de opengelaten. Deus we zijn para aqui não. Me mesmo se guiabo, você tema aqui te ouve profundo e romana me se vai tomar de Bijbelstudie. En broeders en zusters, de Heilige Geest heeft me gezegd, stop tot hier. Het is een diepe thema. De broeders en zusters moeten dit verder volgen in een Bijbelstudie. E hora de subir chega. Het uur van zijn oordeel is gekomen. Quem por que da parar? Wie kan blijven staan? A noite me quer fazer uma oração especial para cada de vós. Vanavond wil ik een speciale gebed doen voor ieder van jullie. Porque me quer para baie confiança em Jesus. Want ik wil dat je gaat in vertrouwen in Jezus. Com e por poner para den dia de vício aqui. Dat Hij jou kan laten staan in de dag des oordeels. Você a noite me quer esse Paulo. Tem Roman ave que de Steven, wag. Vanavond wil ik bidden. Met de tembla toch ainda. Iemand die zegt, Steven, ik ben toch nog een E me beetje te bang. compreender, het is natural, me também. En ik begrijp, het is natuurlijk, ik ook. Pero me quer depositar mi confiança em Deus. Maar ik wil mijn vertrouwen in de Heer E leggen. me quer acudir na seu poder. Ik wil me overgeven aan zijn kracht. Pasota é só por ajudar me para de dia que me não pode evitar aqui. Want Hij is de enige die me kan helpen om te staan. Dilante ave, nós também reza specialmente. Ik wil je vragen om naar voren te komen. We gaan speciaal bidden. Mas não porque da sentado noite. Je kan niet blijven zitten vanavond. Bom mestre de poder de arriba para bo para de dia de vício. Je hebt de kracht van boven nodig om te staan Pastor, in de oordeel. mês wat a walk tá abogado, depois de vira wes. Nu is hij advocaat, daarna wordt hij rechter. Aproveitar a walk com tempo de graça ainda tá abrir. Maak er nu gebruik van. Tijd van genade is nog open. Quem sabe se Miami tá na vida? Wie weet of je morgen nog leeft? Awe, si awe. Als je vandaag Si botende su voz, zijn stem hoort, no hasi bo coração duro. maak je hart niet hard. Ave noite nos beleza. Vanavond gaan we bidden. Mientras die Roman ainda met de mira de bindilanti, uma Terwijl ik zie oração dat special. andere zusters en broeders naar voren komen. So nos beleza. Momento solemne ave noite. Het is een solemn moment op dit vanavond. Nós também acercar o trono de graça com confiança. We gaan de troon des genades met vertrouwen benaderen. Mas o meu Jesus te riba, boy Jesus te riba. Want je God, Jezus is boven. Tata de amor ave noite, bo pueblo escucha. Vader van liefde, uw volk heeft vanavond geluisterd. O Espírito Santo a cambia rumbo de mensagem na mitad. Uw Heilige Geest heeft de boodschap halverwege veranderd. Senhor, me não sabe como. Heer, ik weet niet waarom. Pero quizás tem coisa que você quer explicar a algum gente que não é noite. Maar misschien is er iets dat je bepaalde mensen wilde uitleggen. Die gente tem medo ou não entende de vício. Er zijn mensen die bang zijn als ze horen over het Outro na oordeel. avisa, está predicar a mensagem que mes. Anderen zeggen, hou op met dit boodschap preken. Maneira Felix espanta, outro não diba espanta gente. Zoals Felix was geschrokken, anderen zeggen, je maakt mensen bang. Pero Senhor, nossa mira tá dentro do evangelho e cota. Maar Heer, het zit in uw evangelie. Vício tá all around in Bijbel. Oordeel is overal in de Foi Bijbel. Genesis te Revelação, nós tá mira vício. Van Genesis tot openbaring zien Pero we de pergunta oordeel. da Senhor, quem por para dilante bo? Maar de vraag is, wie kan voor u staan? Senhor, nós mira picar dentro presença, bo glória te destruir. We zien oordeel
in uw aanwezigheid en uw glorie eromheen. Pensei, Senhor, bota bisa nos tinko waardo transformar. Want Heer, u zegt we moeten veranderd Pensei, worden. bayama gente na arrependimento verdadeiro. Daarom roep je iedereen naar ware bekering. Conversão verdadeiro. Naar ware bekering. Para oportuna nos o Espírito Santo. Zodat je ons je Heilige Geest kan Para nos geven. forwardo llenar com poder e a vitória riba cada picaco nossa luta com ele. Zodat we dan kracht en overwinning kunnen hebben over al onze zondes. Para só picar, não confessar e abandonar. Want zonde niet opgebiecht Lo en guardo verlaten crescer delante de vício. zal naar voren worden gebracht in de E oordeel. coração eri amilo me senti medo. En ik zal dan bang moeten Mas zijn. Senhor, awe, nós que entregamos vida nan den Cristo Jesus, Maar man. Heer, vandaag willen we leven aan Jezus Hechos Christus 4:18 geven. da bisa, este nos único Salvador. Handelingen 4:18 zegt hij is onze enige redder. E não tem nenhum nome do nada na rede para meio de qual gente pode salvar, qual tá o nome Cristo Jesus. Er is geen andere naam gegeven dan de naam van Jezus Você Christus voor awe, verlossing. em nome de Jesus é no Salvador. Vanavond in de naam van Me die Heer Jezus. apresentavo tur e persona nan ko bindilanti aqui bo conhecer na vida. Heer, u kent al deze mensen die naar Você voren zijn na gekomen. lucha, oh Deus. U kent hun strijd, Heer. Pero ave babisa nan ko bota poderoso pa salva nan, pa buta nan para dingen dia de vício ei. Maar u heeft hem vandaag laten zien dat u een kracht kan geven om te staan in de oordeel. Senhor, ave noite, no laga nenhum scapa. Heer, vanavond laat niemand u ontglippen. O Espírito Santo convence nan de vício, justiça e pecado. Laat uw Heilige Geest hun overtuigen van oordeel, recht en E para zonde. chegar num arrependimento profundo, verdadeiro. Zodat ze waarachtig kunnen bekeren. Não mitar, Niet half-half, sino completo. maar compleet. E confirmar um pacto de arrependimento de água nan de bautismo sábado. En dat ze hun verbond van bekering kunnen bevestigen in de doop. Em nome de Jesus me te pedir In de naam van de Heer Jezus vraag ik dit. Amém. Amen. Que Deus bendiga cada de vós. Mogen de Heer en ieder van jullie zegenen vanavond. E lá que nós escute né cantica, canta junto, so cada canção tá uma oração. Maar laten we dan samen zingen, want elk lied is een gebed. Amen. Bijbel te bisa, De Bijbel zegt, ora botende su palabra, als je de woorden van Jezus hoort, no hasibo corazón duro. maak je hart niet hard. No quis quiere en Dios y quiere en tata. Geloof in God en geloof in de Vader. Pues na casa de mi tata, Want in het huis van mijn vader tem hopi lugar. zijn er veel plekken. Que bendi, a palavra dan aqui, Met deze woorden nós te passa para nos cantica de tema gaan we naar onze themalied. in time like this. In tijden als deze. Nós vai cantar a capela. We Dus gaan het a Romanan cappella tour, zingen. polanta para nos por canta junto. Als we allemaal kunnen opstaan, kunnen we samen zingen. In times like these, you need a Savior. In times like these, you need an anchor. Be very sure, be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. This rock is Jesus. Yes, He's the one. This rock is Jesus, the only one. Be very sure. Be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. In times like these, you need the Bible. In times like these, oh, be not idle. Be very sure. Be very
times like these. I have an anchor, I'm very sure. Be very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. This rock is Jesus. Yes, He's the one. This rock is Jesus, the only one. I'm very sure. I'm very sure. Your anchor holds and grips the solid rock. Amén, Romana. Agora, com para trás, nós temos cada oração e pergunta. Vergeet niet, we hebben achter ook onze doos waar je vragen in kan doen. En gebedsverzoek. En gebedsverzoek. Estão que Bijbelstudie porta contato com o brother Argenis por meio de número de telefone ribe pantalla. Degenen die dan Bijbelstudie willen, die kunnen contact met broeder Argenis nemen op de nummer die net op de scherm was. Dat komt nog, denk ik. Ja, nee, next. Oké. Ja. Ja. Nós também há palavra de oração para nós por terminar a noite. We gaan sluiten met gebed om de avond te sluiten. Nuestra reza, Tata de amor, a vos, Senhor, que nos está preparado para cá, Senhor, guia-nos e caminha. Tata Santo, que cada de nós vai chegar nos casa sano e salvo, Deus. Assim, Senhor, trece-nos back, mas com o poder, e não somente nós, sino mais pessoas, para não escutar a mensagem de manhã à noite, Tata. Lagi saque não porque de nosso coração, segundo nós vai casa, nós vamos meditar e tudo o qual que vamos cantar, testemunho e sermão também, Tata. Danke a Deus, nós agradecemos em nome de Cristo Jesus. Amém. Tem manhã com Deus o poder. Amém. Passa feliz noite, Turene. Fijne avond iedereen. Ja. 422 gaan we zingen. Marching to Zion. Als jullie naar huis gaan, dan gaan wij zingen. Jullie mogen natuurlijk ook meezingen. 422. Come with that love the Lord and let our joys be known. Join in a song with sweet accord. Join in a song with sweet accord. And thus surround the throne. And thus surround the throne. We're marching to Zion. Beautiful, beautiful Zion. We're marching upward to Zion, the beautiful city of God. Let those refuse to sing who never knew our God, but children of the heavenly King, but children of the heavenly King may speak their joys abroad, may speak their joys abroad. We're marching to Zion, beautiful, beautiful Zion. We're marching upward to Zion, the beautiful city of God. The hill of Zion yields 1,000 sacred sweets before